Het land heeft hier niks te zoeken en in dit boek staat meer jodenhaat als in de Mein Kampf. Dat zal iedereen duidelijk zijn. Daarom in dit boek waar niemand afstand van neemt, is vreselijk. Jodenhaat, haat tegen andersdenkenden, haat tegen mensen die andere geloven hebben, haat tegen homo's. Pakistan, ja, interesseert me geen eenmaal woord. Een land wat hier totaal niks te vertellen heeft. Een land waar mensen andere dit heeft niks met geloof te maken, hè? Dit heeft niks met geloof te maken. Jij moet respect hebben. Kijk weer gewoon. Het draait weer. Hou je aan de regels. Hou je aan de vrijheid van meningsuiting in Nederland. En dit moet jullie hebben. Dit heeft niks met geloof te maken. Op met haatdraaien! Op met haatdraaien! Hij heeft mijn eigendom. Jullie gaan die man.